Meneer Eeman, kunt u iets meer vertellen over de verpaupering? Naast de fysieke verpaupering hadden we ook een enorme sociale verpaupering. Met name ook in de inkomens van de burgers. We hebben een hele moeilijke tijd achter de rug gehad voordat wij aantraden. De wereldeconomische crisis, het sluiten van de raffinaderij. Maar onze voorgangers hadden ook gekozen om indirecte belasting in te voeren. Dat heette de BBO. En de BBO die was niet helemaal goed doorbedacht. En de inflatoire effecten daarvan waren enorm. Het had de effect op... Inflator betekent? Dat de inflatie omhoog ging en de koopkracht. En de koopkracht enorm achteruit gaat. En de reden daarvoor was dat het een effect had op ieder schakel van de inkoop van de consument. Dus je moet je voorstellen, de BBO was 3%. Dus als de groothandelaar, en wij importeren alles, consumptiegoeden importeerden en verkocht met een supermarkt bijvoorbeeld, dan betaalden we 3%. Als de supermarkt verkocht met de consument, dan kwam er nog 3% bij. Dat is 6%. Maar je hebt ook gevallen waar de groothandelaar inkoopt en dan met een agent verkoopt. En de agent verkoopt met de supermarkt. En de supermarkt verkoopt dan weer met consumenten, hadden we 9%. In de jaar direct na de intreding van de BBO was er een inflatie van 10,2%. En dan had je al voorgaande jaren waar er niet veel correctie was op koopkrachtverlies. Dus ambtenaren kregen geen indexering, in de private sector was er weinig aanpassing van minimumlonen, etc. De percentage die berekend was bij het aantreden van ons kabinet in koopkrachtverlies gedurende de 8 jaren daarvoor was 25%. Dus iemand die had van ieder gulden 25 cent minder aan koopkracht. Dat was enorm. Ja. En het was heel belangrijk voor ons om heel snel ook wat te doen voor de koopkracht van de burgers. En met name de minst bedeelden en degene met een lagere inkomen. En we hebben daarom ook heel snel, en ook in goed overleg met sociale partners, in het sociaal dialoogplatform, die wij ook hadden ingevoerd om andere grote uitdagingen met veel consensus te kunnen aanpakken op Aruba, hebben wij heel snel besloten dat mensen in de bijstand een verhoging moesten krijgen. En dat hebben we ook ingevoerd van 25%. We hebben ook voor mensen in de bijstand een schoolkindertoeslag ingevoerd. Als je een gezin neemt van zeg een alleenstaande moeder met 2 kinderen. Toen wij aantraden kreeg zo'n moeder met 2 kinderen 605 gulden. Met de verhoging van de bijstand met 25% en de invoering van de schoolkindertoeslag krijgt zo'n gezin vandaag 1135 gulden. Dat is bijna dubbel dan wat ze voorheen kregen. Natuurlijk is 1135 gulden nog niet iets waar je echt heel makkelijk van kan leven. Maar het is wel bijna dubbel dan wat ze voorheen kregen in de tijden van mijn voorgangers. Ook hebben we iets heel bijzonders gedaan. Aruba kende nooit een toeslagenregeling voor mensen in de private sector. Dus mensen die in de bijstand waren bij de overheid of mensen die voor de overheid werkten of gesubsidieerde instellingen. Hadden we diverse wel geldstromen naar die instellingen of groeperingen. Maar een geldstroom vanuit de overheid naar burgers die in de private sector zijn, zoals je in Nederland hebt, een huurtoeslagregeling of een zorgtoeslag, kenden wij op Aruba niet. Maar wat wij hebben gemerkt, dat een van de denkfouten die onze voorgangers hadden gemaakt met de invoering van de BBO was, men greep naar iets dat in de wereld populair was geworden, een verschuiving van directe belasting naar indirecte belasting. Iedereen roept dat, dus de overheid op Aruba is dat ook gaan doen. Maar men heeft een denkfout gemaakt, omdat wanneer je gaat verschuiven van direct naar indirect, wat gebeurt er dan? Normaal verlaag je de directe belastingen, opdat de burger die te maken krijgt met een veel duurder kostenpakket, omdat de indirecte belastingen, zij de invoerrechten of zo'n BBO, die heeft een effect op alles wat de burger consumeert.
dat je dat mitigeert door de directe belasting te verlagen. Dat is het concept. Zo is dat ook uitgevoerd op Aruba. Dus de directe belastingen zijn met ongeveer 3% verlaagd en de BBO is ingevoerd. Nou, om te beginnen was 3% in vergelijking met de 10% effect inflatie een heel groot verschil, van bijna 7%. Dus dat heeft de effecten niet gemitigeerd. Maar daarnaast heeft men de denkfout gemaakt, of ik weet niet of het denkfout is, of men was verder niet bezorgd over de situatie van 60% van deze gemeenschap heeft een inkomen van minder dan 2500 gulden. Dus 60% van de werknemers op Aruba, die hebben een salaris van 2500 gulden of minder. Als jij de totale kostenpakket van 60% van onze gemeenschap verhoogt met bijna 10%. En je zegt van ja, maar ik ga de directe belasting verlagen. Maar zij vallen bijna allemaal in de belastingvrije voet. Alleen maar de bovendeel, die krijgt nog moeten nog wat belasting betalen. Dus die belastingvermindering helpt hun met niks. Maar ze krijgen wel de effecten van die indirecte belasting en die grote verhoging van hun onkosten in levensonderhoud. Dat is wat er op Aruba gebeurd is in de jaren. Dus vandaar ook die enorme koopkrachtverlies. Dus vandaar ook, toen wij aantraden, hebben we gezegd, oké, we verminderen die BBO, hebben we met de helft verminderd. Maar we zagen ook heel snel in dat dat ook niet direct bij de burgers aankwam. Dus bij dit deel van de gemeenschap, dus 60%, betekende de invoering van de BBO en het verhogen van de indirecte belastingen een enorme teruggang in hun koopkracht. En de enige manier om dat weer te verhelpen en te repareren was de invoer van een reparatietoeslag. En dat is een direct geldstroom vanuit de overheid om mensen met een lager inkomen te helpen. En hebben wij gedaan via de belastingregeling dat wanneer de loonbelasting wordt betaald door de werkgevers, dat er een discount komt, een vermindering van 100 gulden voor degenen die een minimumloon hebben tot 2500 gulden. En dat heeft toch geholpen met mensen die in die bracket zaten, die dan direct uit de overheidskast een ondersteuning kregen op de wijze zoals men dat ook in Nederland doet met huurtoeslag en ook met zorgtoeslag. Dat soort ondersteuning voor koopkracht hebben wij op Aruba nooit eerder meegemaakt. En we hebben ook een soortgelijke aanpak gehad voor mensen met een pensioen. De bejaarden op Aruba en de gepensioneerden op Aruba, die hebben een ouderdomspensioen. En die werd ook heel snel aangepast. En we hebben ook voor die doelgroep een reparatietoeslag ingevoerd. Eerst 50 gulden hebben we dit jaar verhoogd met 100 gulden per maand. Dat scheelt ook in de koopkracht van onze gepensioneerden. Ook de ambtenaren hebben bijna 8 jaar lang geen correctie gehad op hun salaris. We hebben direct bij het aantreden zijn we in overleg gegaan met de vakbonden, ook in hetzelfde sociaal dialoogplatform, zijn we gekomen tot inkomenscorrecties voor de ambtenaren in 2011 met 105 gulden extra per maand. Ambtenaren hebben 13 maanden inkomen, dus dat tikt toch mooi aan. We hebben ook de voorjaars- en najaarspremie verhoogd. In 2012 hebben we het met 140 gulden verhoogd. In 2013 met 85 gulden. Als je de salaris neemt met al de verhogingen van de voorjaarspremie en de najaarspremie en de indexeringen van gedurende de laatste 3 jaar. Als je dat vergelijkt met de jaarinkomen van een ambtenaar bij het aantreden van het kabinet Eenman en nu is ieder ambtenaar met bijna 5000 gulden per jaar vooruit gegaan. Dat is een enorme inhaal op een reparatieverlies, in koopkrachtverlies van de laatste 8 jaren van onze voorgangers. Een andere heel belangrijk initiatief die wij genomen hebben, ook met het oog op een betere inkomensverdeling, nu maar ook in de toekomst, is de invoering van een algemeen pensioen op Aruba. Dat is iets heel bijzonders. Er zijn maar weinig landen in de wereld die dat hebben. Naast de ouderdomspensioen die wij kennen, hebben wij nu een algemeen pensioen ingevoerd. Wat betekent dat? Voorheen hadden 70% van de Arubanen die de pensioenleeftijd bereikten,
alleen maar de AOV. En de AOV is als je alleenstaande bent 1000 gulden en als je echtpaar bent 1800 gulden. Dat is heel moeilijk om te leven van 1000 gulden als alleenstaande en 1800 gulden als een echtpaar. Maar het is ook moeilijk in deze tijd van vergrijzing om die AOW te blijven aanpassen naar de koopkracht toe. Om te zeggen dat je met de AOW een bestaansminimum kan garanderen, zou je de premies enorm moeten optrekken en dat is niet betaalbaar. Dus wij zaten al in een klem met het feit dat langzamerhand toch een probleem begon te worden dat de AOW alleen niet meer toereikend is voor een alleenstaande of een echtpaar. En de reden daarvoor is dat wij toch, alhoewel wij deel uitmaken van het Koninkrijk, een belangrijk concept die men in Nederland al heel lang kent, een twee-pijler pensioensysteem, dus naast de ouderdomspensioen, zoals we het noemen, de AOV, is in Nederland heel gewoon dat bedrijven ook een pensioen hebben voor hun werknemers. Dat hebben 70% van de AOW'ers op Aruba niet. En we hebben daarom een algemeen pensioen ingevoerd. Nu is ieder werkgever en werknemer verplicht bij het aangaan van een arbeidsovereenkomst om ook direct een pensioenverzekering te sluiten voor de werknemer. En die hebben we wel gestadig gefaseerd ingevoerd. De totale premie is 6%, maar we hebben het zo ingevoerd dat het niet direct een heel zware last zal zijn op de uitgaven van de werkgevers en de uitgaven van de werknemers. We hebben het in 3 jaren ingevoerd, ieder jaar 1% erbij. En dit jaar wordt het een volledige premie. En dan betaalt de werkgever 3%, werknemer 3%. En dan bouwt ieder werknemer op Aruba. En, als er iets is dat ik ben op veel trots op wat wij gedaan hebben. En dit is misschien iets dat je heel trots op bent en dat niemand nog ziet. Mensen betalen nu alleen maar de premie daarvoor. En misschien over 30, 40 jaar zullen mensen zeggen, nou, die Mike Eenhoorn in de tijd heeft toch iets goeds gedaan met deze invoering van een pensioen. Want mensen zullen in de toekomst niet alleen meer een AOV hebben, maar ze zullen ook naast hun AOV zullen zij ook een werkgever-werknemerspensioen hebben. En dat is gebaseerd op de algemeen pensioen die we hebben ingevoerd. Wat betekent dat heel concreet? Een persoon die nu een minimumloon verdient, op het moment dat hij AOW'er wordt, gaat hij van 1800 gulden direct naar 1000 gulden. Want dat is de AOV. Met de algemeen pensioen blijft zo iemand bijna gelijk in inkomen. Hij krijgt 1000 gulden aan AOV en rond de 700, 800 gulden aan zijn opgebouwde werknemerspensioen als hij in een niveau zit van een minimumloon. Dus dat betekent dat iemand die met pensioen gaat niet achteruit gaat in een inkomen in de toekomst. En dat is nu wel een heel droevig realiteit van 70% van de AOW'ers op Aruba. Dus het was cruciaal om deze pensioenstelsel om te bouwen tot middenloonstelsel. En de inbouw van een franchise erin. En ook om de leeftijd op te trekken was op 55 en 60 jaar. En onze voorgangers durfden dat niet te doen, omdat het niet populair was. Eén, om de eindloonstelsel om te bouwen in middenloon. Om de leeftijd op te trekken, om franchise in te bouwen. Dat betekent ook dat je aan het einde van de rit minder krijgt. Maar dat was de enige duurzame manier om deze pensioenstelsel in leven te houden. En te zorgen dat ook de ambtenaren in de toekomst een pensioen zouden krijgen. Maar daarnaast was het ook cruciaal dat deze pensioenstelsel niet failliet zou gaan. Want dan zou je effecten hebben gehad zoals wij in Nederland hebben gezien, in Engeland hebben gezien, in Frankrijk hebben gezien. Waar als pensioenstelsels kelderen, dat een heleboel andere instellingen ermee kelderen. We hebben gezien wat er met banken zijn gebeurd in verschillende delen van Europa. En toch wordt soms in de discussie, als men terugkijkt op deze 4 jaar, veel gesproken over de investeringen die we hebben gedaan in de economie, in de koopkracht. En deze belangrijke ingrepen om belangrijke openbare financiën besluiten te nemen die juist het openbare financiën bestendig hebben gemaakt om de crisis te overleven. En ook om hervormingen in te voeren die door voorgangers nooit zijn gedurfd. Want het is niet alleen maar de APVA-pensioen, ook de AOW-pensioen hebben we hervormd.
voorheen hadden wij nog het stelsel waarbij echtgenoten betaalden samen de premie. En die kwamen heel snel boven de premiegrens. En dan kreeg je geld terug. Was op Aruba bekend als een soort vakantiegeld. Dus je kreeg, als je te veel had betaald, dan werd de totale premie die de echtgenoten samen hadden betaald, werd berekend. En dan kwam je boven een bepaald bedrag. Dan kreeg je 3, 4, 5, 6.000 gulden terug. Wij hebben de premieverplichting geïndividualiseerd. Dat betekent dat het heel moeilijk wordt voor een man of een vrouw om boven de premiegrens te komen. Dus daardoor krijg je geen geld terug. Daardoor blijft er meer geld in de AOV-kas. Dat is een belangrijke hervorming die ingevoerd zijn om ook de AOV duurzamer en bestendiger te maken. We hebben ook de premiegrens opgetrokken. Dus ook zelfs als je individueel betaalt, dat je veel meer moet betalen voordat je boven de grens uitkomt. Ja. En we hebben de grondslag, de wijze waarop je berekent wat de premie moet zijn, die hebben we ook uitgebreid, opdat ook de premieverplichting iets zwaarder is geworden op iedereen. En dat heeft ook geholpen om de AOV veel bestendiger te maken. Dus de AOV hervormd om die bestendig en duurzaam te maken, met belangrijke gevolgen, positieve gevolgen, voor eventuele consequenties voor de landskas. En de APVA hervormd met heel belangrijke positieve gevolgen in de zin van het vermijden van negatieve gevolgen voor de overheidskas. En de derde was een andere belangrijke aderlating voor de overheidskas was altijd en is nog altijd een belangrijke druk op de begroting, is de AZV. De AZV wordt bekostigd door de werkgeverspremie en de werknemerspremie. En het totale bedrag die we krijgen aan werkgevers en werknemers bijdrage via premies, dekt de totale onkostenpakket van de AZV niet. En voor het verschil is bij wet geregeld dat de overheid een landsbijdrage moet geven. En we hebben gezien, gedurende de jaren bleef die landsbijdrage allemaal groeien. Van 75 naar 100 miljoen tot 140, bijna 150 miljoen toen wij aantraden. En wij hebben de premie voor de AZV ook in sociaal dialoog verhoogd met 2%. 1% voor de werknemers, 1% voor de werkgever. Waardoor wij de druk van de landsbijdrage hebben kunnen verlagen met 40 miljoen. Dus de overheidsuitgaven met 40 miljoen kunnen verlagen door deze belangrijke akkoorden in sociaal dialoog. Dus 3 zeer bijzondere hervormingen die bij het begin ook gemarkeerd werden door de centrale bank als de 3 grootste uitdagingen voor openbare financiën van Aruba, zijn door dit kabinet aangepakt. Dus dit wordt vaak over het hoofd gezien omdat het allemaal heel erg in het begin van de kabinetsperiode heeft plaatsgevonden en ook heel urgent was. En we hebben dat ook heel snel gedaan. En ook dankzij alle medewerking van de werkgevers en de werknemers. En ik heb bijzondere waardering voor de werknemersorganisaties, vooral die van de overheid, die hun medewerking hebben verleend aan de hervorming van de APVA. Want zij hadden heel makkelijk op hun streep kunnen staan en zeggen van, ik heb mijn eindloonstelsel en ik blijf op mijn eindloonstelsel. Als zij niet de verantwoordelijkheidsbesef hadden van dat het niet houdbaar zou zijn en dat er enorme financiële consequenties zouden zijn voor Aruba, maar ook uiteindelijk voor de houdbaarheid van hun eigen pensioenen. Als zij niet die volwassenheid hadden en ook die verantwoordelijkheid, dan hebben wij het nooit kunnen hervormen. Dus ik heb enorme waardering voor het feit dat die vakbondsleiders in gezamenlijk overleg met ons hebben besloten van gezien alle alternatieven moeten we werken aan deze hervorming. En zij hebben ons geholpen om werknemers te overtuigen van dat wij dit moeten doen. En dat zijn heel belangrijke momenten geweest in de financiële geschiedenis van Aruba, waardoor wij letterlijke timebombs die waren onder de hele openbare financiën en de economie van Aruba hebben kunnen neutraliseren. En dat is toch iets dat een beetje over het hoofd wordt gezien, omdat het een beetje aan het begin van de regeerperiode heeft plaatsgevonden. De andere financiële uitdagingen die wij hadden, hebben veel meer te maken met de economische crisis die er in 2008 heeft plaatsgevonden in de wereld en de sluiting van de olieraffinaderij. Wat heeft zich plaatsgevonden is dat er op een gegeven moment een wereldcrisis was en Aruba verloor met de wereldcrisis en met de sluiting van de olieraffinaderij bijna 25% van haar inkomen. Dus
de inkomen van het land viel achteruit met bijna 25%, juist op het moment toen wij aantraden. Dus het begrotingstekort in 2010 was 400 miljoen gulden. Wij stonden voor de keuze van, je gaat dan een heleboel maatregelen nemen om meer inkomen te krijgen. Je gaat de BBO verhogen, je gaat invoerrechten verhogen, je gaat alle soorten nieuwe belastingen invoeren, om op in een heel korte tijd die 400 miljoen te verlagen naar 200 of 100 miljoen gulden. Wij waren tot de conclusie gekomen dat als je dat zou doen in een economie die al met 15% terug was gekrompen, dus min 15%, in een economie waar men al 11% werkloosheid had, in een economie dat al de burgers 25% van hun koopkracht had verloren, dat je de hele economie zou ontwrichten, het hele land zou ontwrichten. Dus wij hebben gezegd van, we moeten kiezen voor een gestadig, gefaseerde verlaging van het begrotingstekort. Dus we hebben ook voor het eerst in landsgeschiedenis een meerjarenbegroting ingediend bij het parlement. En hebben gezegd van, wij gaan voor een meerjarenbegroting waarin wij gefaseerd de begrotingstekort verlagen. En we hebben gekozen voor een bedrag van om en nabij 75 miljoen. Dus 2010 is het begrotingstekort 400 miljoen. 2011 moet hij 325 worden. 2012 moet hij 250 worden. En dan in 2013 moet het 175 worden. En daar was de keuze en dat was de richting die wij voor hebben gekozen. En die hebben wij ook grotendeels bereikt. We waren het niet tussendoor dat we weer een heropening en een sluiting hadden van de olieraffinderij die 15% van onze GDP vertegenwoordigt. Maar onze begroting die wij in 2013 hebben ingediend zit heel dicht bij die projectie die we gemaakt hebben in 2010 in onze meerjarenbegroting. Uiteraard, als je 400 miljoen tekort hebt en de jaar erop verlaag je het naar 325, het is nog 325, die tel je op die 400 miljoen, dat komt op je staatsschuld. En de jaar erop verlaag je het naar 250 weliswaar, maar komt ook op je staatsschuld. En de jaar erop verlaag je het weer naar 150, maar die komt ook. Dus in die 4 jaren, net zoals in die 25 jaren daarvoor, had je begrotingstekorten die zijn opgeteld boven de staatsschuld van land Aruba. En waren geen kleine begrotingstekorten. We hebben ze wel verkleind, maar die waren best groot. En die zijn opgestapeld op het staatsschuld. En vanwege die economische crisis, de sluiting van de raffinerij, hebben wij, en niet vanwege de investeringen die we hebben gedaan, het is juist vanwege die investeringen dat wij nu een herstelde economie hebben, een herstelde toerisme en een beter product hebben, dat ons juist in staat stelt om te kunnen gaan voldoen aan onze verplichtingen in de toekomst. En juist ook die uitstraling heeft gehad van een regering die weet wat hij doet en ook heel goed bezig is, dat Nederland de vertrouwen heeft gegeven om met Aruba een overeenkomst te tekenen, waarbij Nederland heeft gezegd, als u die 3% begrotingstekort haalt, dat is de internationale benchmark, dan gaan wij met u zitten om de schuld van Aruba te herfinancieren. Of in ieder geval, Nederland zal meedoen, opdat wanneer Aruba op de internationale markt gaat voor kapitalisering, dat wij dat kunnen krijgen tegen een voordelige rente. En dat is nu in Nederland ongeveer 2% in vergelijking met 5-6% die wij betalen op de internationale markt. Dus het is juist deze benadering van een visie waar je heel duidelijk gekozen hebt voor sanering van de overheidstekorten, tegelijkertijd verbonden aan een visie om de economie een impuls te geven om te groeien, de werkgelegenheid te laten groeien, de koopkracht te versterken, dat ons in de situatie heeft gezet dat wij nu veel beter voorstaan om te kunnen voldoen aan onze verplichtingen. Aruba in een veel betere concurrentiepositie zit en voor mij misschien zelfs het belangrijkste, dat wij een eiland creëren waar ook het welzijn van de burgers enorm vooruit is gaan. Scholen die vernieuwd worden, wijken die vernieuwd worden, openbare ruimtes die voorzieningen langzamerhand gaan treffen, waar ieder burger gewoon recht op heeft. En dat is een transformatie waar wij bijzonder trots op zijn. Dus zelfs die openbare financiën, waar soms kritiek op is, zeg ik, hebben wij op een manier aangepakt dat naar onze inzicht het beste was, omdat op een andere wijze zouden wij het hele economie hebben ontwricht, zouden wij opstand hebben gecreëerd in het eiland en zou Aruba vandaag geen economisch of sociaal perspectief hebben. Onlangs is er nog een enquête geweest van de Centrale Bank onder ondernemers
waaruit blijkt dat het vertrouwen van ondernemingen met 10 punten is toegenomen. Men heeft weer vertrouwen in de toekomst van Aruba. Men ziet groei in toerisme, men ziet groei in de economie. Men ziet ook dat de overheid heel duidelijk een stip op de horizon heeft gezet van waar gaan we naartoe. En mensen zijn ook betrokken bij dat traject en die stip op die horizon. Het is niet iets dat wij zomaar bepalen. Dat wordt samen besproken in de sociaal dialoog. We beslissen samen van hoe saneren we overheidsfinanciën, hoe werken we aan fiscale hervorming, hoe pakken we uitdagingen zoals onderwijs en justitie aan. Grote uitdagingen in onze gemeenschap om het onderwijs toch op peil te houden, om Aruba veilig te houden. Hebben wij ook deel gemaakt van het sociaal dialoogplatform. Onlangs ook duidelijke afspraken hierover gemaakt van hoe pakken we veiligheid op Aruba aan, hoe gaan we het onderwijs verder moderniseren en meer gericht maken op de behoeftes in de arbeidsmarkt. Ook belangrijke besluiten over hoe maken we Aruba ook op het gebied van energie duurzaam. We hebben invoerrechten verlaagd op alles wat duurzame energie oplevert. Windmolens naar 2%, zonnepanelen naar 2%, auto's, elektrische auto's naar 2% gebracht. De hele uitbreiding van onze energiecapaciteit van 20% wind, nu nog 20% bij. Uitbreiden van onze zonne-energiecapaciteit, dat nu gaat plaatsvinden voor onze luchthaven. Aruba wordt omarmd als een land met enorme visie en inzet om het eiland te transformeren van conventionele energie naar duurzame energie. Belangrijke instanties zoals Carbon War Room en ook Harvard Universities, die komen naar Aruba, die doen ook met ons mee in thinktanks over de trajecten die Aruba heeft uitgestippeld voor een duurzame ontwikkeling, niet alleen op het gebied van energie, maar ook de sociaal-economische duurzame keuzes die we maken van niet meer hotelcapaciteit, maar juist kwaliteit en ook kwaliteit die je weer naar de burgers gaan brengen. De burgerparticipatiemodellen die wij hebben ingevoerd, waar wij naar de wijken gaan en mensen hebben via town hall meetings, waar mensen via afspraken met bestuurders inspraak hebben over de toekomst van hun eigen buurt of hun school of Aruba. Dat zijn toch enorme veranderingen ook in denkprocessen, in besluitvormingsprocessen, waar de burgers veel meer bij betrokken zijn. Ook het hele bestuur van het land hebben wij veel transparanter gemaakt, ook open gemaakt voor burgerparticipatie. In dit vertrek waar u zit, van de minister-president, worden heel grote besluiten genomen, belangrijke vergaderingen met de baas van KLM, met de minister-president van Nederland. Maar waar u zit, zit zaterdag ook een burger van Aruba. En ik zit hier van 's ochtends tot 's avonds ook met de Arubaanse burger die een probleem heeft over dit of dat. En een uitdaging heeft binnen familieverband of wijkverband of stichtingverband. Om te luisteren, om te kijken waar wij een verschil kunnen maken, ook voor de individuele burger. En ook om heel bewust te blijven van de realiteit. Want soms als je toch bezig bent met grote dingen en ook heel duidelijk vooruit kan zien in de relatie binnen het Koninkrijk, sociaal dialoogplatform, waar ook belangrijke besluiten worden genomen, de successen in de stedelijke vernieuwing, dan zou je kunnen denken dat het ook allemaal direct vertaalt in een betere levenskwaliteit voor ieder burger. En dat is het nog niet. En vandaar ook Bom Trabalho Ainda Falta. Want we zijn heel erg bewust en zeer nederig wat dat betreft, dat we hebben heel hard gewerkt en er is ook veel te zien, fysiek te zien en ook binnen de inkomens van de burgers is er duidelijk vooruitgang met alle toeslagen en verbeteringen. En ook in de kansen voor de burgers in een gemeenschap waar duidelijk de economie weer groeit. Maar er zijn toch veel burgers die op een of andere manier vanwege moeilijke gezinsomstandigheden, moeilijke wijken of enige andere tegenvallers geen succes nog hebben in hun leven. En dat maakt je ook heel bewust als regeringsleider dat er nog veel te doen is. En daarom ook dat ik elke week in een andere wijk zit. Ik
Misschien kijken mensen soms een beetje vreemd op. Als ze de kranten openmaken en kijken naar televisie, zeggen we, de minister-president is weer vandaag in een ander werk geweest. Maar ik zou het niet anders willen doen. Omdat je dan heel snel de band en ook de connectie en ook de inzicht in de reële problemen zou verliezen. Want die macro-economische en de internationale relaties zijn bijzonder belangrijk voor stabiliteit en voor nieuwe kansen voor Aruba. Maar als je dat niet doet met de nodige draagvlak, met de nodige inzicht van hoe werkt dat uiteindelijk uit in de levenswerkelijkheid van ieder burger, dan verlies je een belangrijke houvast en fundament voor jouw visie. En door die combinatie van ontwikkeling van visie, zoeken van partners in de wereld, ook binnen het Koninkrijk en ook binnen de eigen gemeenschap, maar ook dan weer met een goed, met twee benen op de grond, geworteld in de gemeenschap. Ik denk dat die combinatie ook reden is waarom wij tot de conclusie zijn gekomen van einde falta. We zien het, we horen het, we voelen het en dat is ook de commitment voor de toekomst. We hebben wijken verbeterd, ja, maar er zijn nog veel wijken om te vernieuwen. We hebben veel gedaan aan de koopkracht van de burgers, maar er moet nog veel gebeuren aan de koopkracht van de burgers. We hebben scholen vernieuwd, we hebben de openbare financiën aangepakt, maar er moet nog zoveel gebeuren dat het ook heel duidelijk moet zijn naar de burgers toe, dat wij ons daar ook heel van bewust zijn, al hoe trots we zijn van wat wij hebben neergezet en de resultaten van al onze werk en toewijding, maar we zijn ook bewust dat er nog veel moet gebeuren.